Lange rijen op het Ambonplein. Vrijwilligersorganisatie Life & Style deelt hier één keer per week een tasje met eten uit. Voorheen deelden ze twee keer per week tasjes uit met eten en een warme maaltijd. Maar nu ze geen gebruik meer kunnen maken van de keuken, die vrij was tijdens de coronapandemie, is het één tas met eten zwaar. In Nederland wordt het steeds duurder en met mensen die echt een uitkering hebben, die komen niet zo ver. Door inflatie komen mensen niet meer rond. Je kan beter hier gaan staan en bij de mensen leven laten leven als je ergens anders gaat stelen of iets dergelijks, is niet nodig. We zijn op zoek naar de keuken, dus we zijn overgestapt naar gewoon brood en beleg en arbeidheemkaartjes. Ik heb het brood gekregen en wat melk en wat beschuit en wat smeerkaas. En dan ga ik zo meteen even ergens zitten en dan ga ik lekker eten. Hoewel de vraag afgelopen jaar is verdubbeld, lukt het niet om iedereen van eten te voorzien. Dus we hebben een budget en als het op is, dan is het op. Meestal krijgen we echt 300, 400 mensen. Kijk, deze kar is helemaal leeg. En er zijn nog meer, ongeveer nog 50 mensen en die, die vinden het heel jammer dat ze straks niks krijgen. Dus ze komen en ze zeggen, ja, we zeggen, het is alles op. Hoe voelt dat? Pijnlijk. Ja, zielig. De stichting kreeg eerst steun van de overheid, maar is nu afhankelijk van donaties. Mensen kunnen ons financieel helpen. We hebben ook een uitgeefwinkel van de kleding. En iemand die misschien een grote keuken beschikbaar heeft? Graag. Graag. Dat is heel, dat zou wel blij zijn.